Merci, Pasteur Gisèle. Dank u, Pastor Giselle. Et toute l'église de l'église Gloire et Salut. En ook heel de kerk Glorie en Redding. Que Dieu vous bénisse. Laat de Heer jullie zegenen. Aujourd'hui, nous allons parler de la reconnaissance. Vandaag gaan we spreken over dankbaarheid. La reconnaissance Dankbaarheid. ou la gratitude à Dieu pour ses bienfaits dans notre vie. Of dankbaarheid naar God toe voor zijn goede daden in ons leven. La reconnaissance Dankbaarheid. ou la gratitude à Dieu Of pour ses dankbaarheid bienfaits dans notre vie. naar Amen. God voor zijn goede daden in ons leven. Nous allons lire Hébreux 6, We gaan 10 boek Hebreeën 6 vers 10 lezen. et Luc 17, 15 à 16. En Lucas 17 vers 15 tot 17. La Bible dit dans Hébreux, De Bijbel zegt in Hebreeën. pour oublier votre travail et l'amour que vous avez montré pour son nom. Dat hij uw werk zal vergeten en de liefdevolle inspanning die u in zijn naam bewezen hebt. Ayant rendu service et rendant encore de service à ses saints. Doordat u de heilige gediend hebt en nog dient. Luc 17, 15 à 16. Lucas 17 vers 15 tot 16. La Bible dit, Zegt de Bijbel. l'un d'eux, Een van. se voyant guéri, Van hen was gezegend. revint sur ses pas, En de andere. glorifiant Dieu Die verheerlijkte God. à haute voix. Met een luide stem. Il tomba sur la face de Dieu, En ze vielen neer voor de aangezicht van de Heer. sur la face de Jésus, pardon, Voor de aangezicht van Jezus. et lui rendit grâce. En dankte hem. Amen. Bien-aimés, dans Hébreu, nous venons de voir que notre Dieu n'est pas injuste. In Hebreeën hebben we gelezen dat onze Heer niet onrechtvaardig is. Notre Dieu n'oublie jamais le bien que nous faisons pour lui. En hij vergeet nooit het goede wat hij doet voor ons. L'amour que nous avons envers lui, il n'a jamais oublié cela. De liefde die we hebben voor hem is hij nooit vergeten. Et c'est pour cela qu'il nous rend service En daarom is hij in ons et dienst. rendant encore des services aux saints. En is hij nog in de dienst van de heiligen. Bien-aimés, notre Dieu, il est le créateur. Onze God is de schepper. Le créateur, il est reconnaissant à sa créature. En hij is dankbaar tegenover zijn schepping. Et combien nous, les créateurs, nous les créatures, nous devons être reconnaissants envers Dieu. En hoe dankbaar moeten wij dan wel niet zijn als schepping van God? Parce que c'est comme un serviteur qui travaille dans une maison de roi. Want het is als een dienaar, een dienstknecht die werkt in het huis van de koning. Et le roi est reconnaissant envers ses serviteurs ou ses esclaves. Waardoor de koning dankbaar is tegenover zijn Et dienstknecht. c'est la même chose que notre Dieu. En dat is dezelfde manier waarop onze God. Bien-aimé, notre Dieu n'oublie jamais ce que nous faisons pour lui. Onze God vergeet nooit wat we doen. L'amour que nous avons envers Dieu, il n'a jamais oublié cela. De liefde die we hebben voor God is hij ook nooit vergeten. Et c'est pour cela qu'il nous a rendu service depuis le jardin d'Éden jusqu'à maintenant. En daarom is hij in onze dienst sinds de tuin van Eden tot vandaag. C'est pour cela, bien-aimés, soyons reconnaissants envers notre Dieu. En wees daarom altijd dankbaar tegenover God. Et dans Luc, nous avons lu, on a dit l'un d'eux, Moko na bango. We hebben gelezen één van hen.
Il était reconnaissant envers Die Jésus. was dankbaar naar Jezus toe. Il revient, Hij kwam terug il tomba aux pieds de Jésus, en hij wierp zich voor de voeten van Jezus neer, devant sa face, voor zijn gezicht. et il glorifia Dieu à haute voix. En hij dankte hem met een luide Et stem. il rendit grâce. En hij dankte hem en hij loofde hem. C'est la reconnaissance. En dat is een dankbaarheid. Bien-aimé, ayez de la reconnaissance pour Dieu. Dankbaarheid hebben voor God. Et le dictionnaire nous dit, la reconnaissance, c'est un sentiment affectueux En het woordenboek zegt dat de envers dankbaarheid celui qui te rend service. een gevoel is van affectie tegenover iemand die iets goeds doet naar jou toe. Envers celui qui te fait du bien. Tegenover iemand die jou goed doet. Si quelqu'un te fait du bien, Als iemand bien-aimé, jou goed doet, geliefde, tu dois avoir un sentiment d'affection. dan moet je een bepaald gevoel hebben van affectie. Ce n'est pas que quelqu'un qui te fait du bien. Par exemple, Iemand die je goed doet, une sœur bijvoorbeeld. ou un frère m'a fait du bien. Een zus of broer heeft mij goed gedaan Et tu es là, en je bent hier tu dis rien du tout. en je zegt niks Tu manifestes rien du tout. en je laat ook niks Ça, merken. c'est l'ingratitude. Dat is ondankbaarheid. Bien-aimé, la reconnaissance à Dieu, De dankbaarheid naar God toe ça se manifeste par un geste pratique, is niet zomaar een handeling, un geste divin. maar het is een goddelijke handeling. Ça se manifeste par un langage. Dus dat wordt laten zien door een bepaalde taalgebruik. La reconnaissance s'exprime. Dankbaarheid wordt geuit. Tu dois exprimer quelque Je chose. moet iets kunnen uiten. Quelqu'un te fait du bien, Iemand doet jou bijvoorbeeld goed. tu dois manifester quelque chose à cette personne. Dan moet je dat uiten naar de Et à persoon. Dieu, on nous dit, la reconnaissance à Dieu, ça se manifeste par un geste pratique. En tot God zeggen we een dankbaarheid naar God toe. Er wordt Un door een geste praktische handeling divin, gedaan, een goddelijke handeling. tel que le remerciement, Door een dank, les glorifier, door hem te verheerlijken. les rendre gloire, Door hem te verheerlijken. les rendre grâce, Door hem te danken. les louer, Door hem te lofprijzen. en faisant même couler des larmes. Zelfs door tranen Vous te savez, laten si Dieu vallen. t'a fait quelque chose du bien, Als God je iets goeds si gedaan Dieu heeft. t'a rendu En service, als hij jou een dienst heeft verricht. oh, tu peux prier et tu commences à dire, oh Seigneur, ce que tu as fait, personne d'autre de ce monde peut le faire. Dan kan je bidden en zeggen, God, wat u doet kan geen mens in de wereld doen. Et tu peux même couler des larmes. Waardoor je zelfs tranen doet. Tu Laten vallen. pleures devant Dieu, En waardoor je helpt voor God. les larmes de joie. Met tranen van vreugde. Il y a beaucoup de personnes qui ne comprennent pas. En er zijn vele mensen die dat Ils niet voient quelqu'un begrijpen. Dus peut-être ze zien qui est en train de prier et qui pleure. een persoon die aan het bidden is en helpt. Et ils pensent qu'à lui, il pleure ses problèmes. En ze denken dan meteen dat het is vanwege problemen dat iemand helpt. Mais la personne manifeste Maar daarentegen un geste manifesteert pratique de pour persoon een handeling die être praktisch reconnaissant à son Dieu. is om dankbaar te zijn naar God toe. L'élever, le bénir, l'adorer, même se prosterner. Hem verhogen, hem zegenen en zelfs neerknielen. Même en donnant une offrande. En zelfs door een offer te Ce geven. sont des gestes pratiques Dat zijn praktische handelingen. pour manifester Om te laten zien la reconnaissance à Dieu. dat je dankbaar bent naar God toe. Mais il y a un problème. Maar er is ergens een probleem. Tous ces gestes que tu peux présenter à Dieu, Al die gebaren, al die uitdrukkingen die je naar God kan brengen. pour que Dieu agrée ce geste, En opdat God die handelingen aanneemt en aangenaam pour que vindt. Dieu accepte ce geste, Opdat de Heer het accepteert. pour que ce geste soit divin, Opdat die handelingen goddelijk zijn. pour que ce geste soit sacré, Opdat die handelingen geheiligd zijn. l'état de ton âme, Hangt het af van de staat van je l'état de ziel. ton cœur Hangt het af van de staat van je hart. doit être pur devant Dieu, En die moet rein zijn voor God. doit être sincère et honnête devant Dieu. En die moet oprecht zijn en eerlijk voor God. Tu dois être intègre. En je moet integer zijn. Bien-aimé, en Ésaïe 29, 13, la Bible dit, In Jesaja 29 vers 13 zegt de Bijbel. le Seigneur dit, Zegt de Heer. quand ce peuple s'approche de moi, En omdat dit volk tot mij il nadert. m'honore Met zijn mond eren zij mij. de la bouche Met hun lippen. et de ses lèvres. Met hun lippen en hun mond. Mais le cœur est éloigné de moi. Maar hun hart zijn ver van mij. Et la crainte qu'il a En hun vrees de moi n'est qu'un précepte de tradition humaine. voor mij slechts een aangeleerd Vous voyez, c'est pour gevoel cela van que je dis mens. que tu peux présenter des gestes à Dieu
pour manifester ta reconnaissance à Dieu. En daarom kan ik zeggen, je kan met handelingen je dankbaarheid tonen naar God toe. Tu peux même tomber par terre. Je kan zelfs neervallen op de grond. Et comme l'autre fois, quelque part, je vis une personne qui modérait, il sautait comme il faisait les karatés. En ergens zag ik iemand de voorbeden leiden en springen alsof die een karate aan het uitvoeren was. Elle criait, la personne. En degene was aan het schreeuwen. Elle parlait en langue. En degene sprak in tongen. Mais la question est là, est-ce que l'état de son cœur et l'état de son âme est pur devant Dieu? Maar de vraag is de staat van de hart van de persoon rein naar God? Parce que tu peux adorer Dieu du lundi de lundi à dimanche. Want je kunt God aanbidden van maandag tot zondag. Tu peux rester même à l'église du lundi à Je dimanche. kunt zelfs blijven in de kerk van Mais la maandag tot question zondag. qui est là, Maar de vraag die er is, l'état de ton âme is de staat van jouw est ziel pur devant Dieu. puur en rein voor God. Tu es sincère et honnête Ben devant je Dieu, oprecht en eerlijk voor God. devant tes prochains. Ook voor je naaste. Bien-aimés, Geliefden, nous devons manifester la reconnaissance à Dieu en état donnant notre cœur à Dieu. we moeten ons dankbaarheid tonen aan de Parce Heer que door ici onze on hart dit- te geven aan de Heer, want hier wordt gezegd. Tu honores Dieu, mais ton cœur est loin de Dieu. Je eert God, maar houdt je hart ver van Tu God. peux être là à l'église chaque En je dimanche, kan elke zondag in de kerk zijn, mais ton cœur n'est pas là. maar je hart kan er misschien niet zijn. Ton cœur est loin de Dieu. Je hart is misschien ver Et van tout ce que tu God. vas faire devant Dieu, En alles wat je doet les voor God, prières que tu vas faire devant en Dieu, de gebeden die je zal doen voor God, ça ne sera pas nécessaire devant Dieu. zullen dan ook niet nuttig zijn voor God. Mais pour que ça puisse donner l'impact à Dieu, Maar opdat het een impact kan brengen naar God, l'état de ton corps et l'état de ton âme doit être pur devant Dieu. moet de staat van je hart en ziel rein zijn voor God. Car notre Dieu bien-aimé Want onze God geliefde cherche le vrais adorateurs zoekt ware qui aanbidders adoreront le Père en esprit et en die vérité. de Vader aanbidt in waarheid en in geest. Amen. Et en préparant ce message, j'ai compris une chose. En door deze boodschap voor te bereiden heb ik iets begrepen. J'ai compris une chose, bien-aimé, l'obéissance à Dieu Ik heb begrepen dat de gehoorzaamheid naar God toe et la reconnaissance à en Dieu, de dankbaarheid naar God toe, c'est une façon noble. dat het een nobel manier is, een nobel wijze. C'est une façon excellente Het is een excellente wijze d'être reconnaissant à Dieu. om dankbaar te zijn naar God toe. Parce qu'on nous demande Want er wordt ons gevraagd pour que Dieu agrée, opdat God het aangenaam pour que vindt, Dieu accepte opdat God accepteert ta reconnaissance jouw dankbaarheid. dans tous les gestes que tu présenteras à Dieu. In alle gunsten, alle handelingen die jij vertoont naar God, L'état de ton cœur doit être pur et sincère. moet de staat van je hart de rein en oprecht zijn. C'est pour cela que j'ai vu que si tu obéis à Dieu, En daarom heb ik gezien dat als je gehoorzaam bent l'obéissance à la aan parole God, de Dieu dat de gehoorzaamheid naar het woord van God nous révèle, ons openbaart nous fait connaître en ons laat ce inzien que Dieu veut, ce que Dieu demande que nous puissions faire et de ne pas faire. wat God vraagt van ons om te doen en niet te doen. Parce qu'il y a les interdits, bien-aimés. Want er zijn dingen die verboden Il y a zijn. des choses que Dieu nous demande de faire Er zijn dingen die God ons vraagt om te et il y a doen. des choses que Dieu nous interdit de faire. Maar er zijn ook dingen die God ons verbiedt om te doen. Bien-aimés, l'obéissance à Dieu amène à la crainte de Dieu, En gehoorzaamheid naar God toe brengt ons naar een vrees te hebben, à la sanctification naar een heiliging et à la sainteté. en naar een heiligheid. Ces trois éléments, bien-aimés, En die drie elementen doivent avoir une place suprême dans notre vie. moeten een goede plaats hebben in ons leven. La crainte de Dieu, De vrees voor God, la sanctification de heiliging et la sainteté en de heiligheid. doivent être constants dans notre vie, Het moet constant blijven in ons leven. doivent être progressifs dans notre vie. Het moet voortdurend blijven in ons leven. C'est un processus. Het is een proces. Ce n'est pas aujourd'hui tu crains Dieu Het is niet dat je vandaag besluit God te et demain vrezen. tu dis je ne crains pas Dieu. En dat je morgen kan zeggen ik vrees C'est God niet. impossible. Het is onmogelijk. Aujourd'hui je me sanctifie Vandaag heilig ik mij. et demain tu ne te sanctifies pas. En morgen heilig je je niet. Aujourd'hui tu gardes ta sainteté En vandaag behoud je je et heiligheid. demain tu dis non je vais faire un peu de péché et puis je vais reprendre ma sainteté. En een andere dag zeg je ik ga zondigen en dan weer mijn heiligheid terugpakken. Non, bien-aimé, Nee geliefde. c'est un Het processus. is een proces. La crainte de Dieu, De vrees voor God. la sanctification De heiliging et la sainteté. en de heiligheid.
Ne baisse pas la garde, bien-aimé, Neem het niet voor lief. à être concentré à l'obéissance à la parole de Dieu. En wees geconcentreerd in de gehoorzaamheid die je moet hebben voor het woord van God. La Bible dit dans Jean 14:23, De Bijbel zegt in Johannes 14, vers Jésus 23 dat Jezus si antwoordde, quelqu'un m'aime, als iemand van mij houdt, il gardera ma parole. dan zal die zich houden aan mijn woord. Et mon Père l'aimera. En mijn vader zal hem lief hebben. Et nous viendrons à lui. En we zullen komen tot hem. Et nous ferons notre demeure chez lui. En we zullen verblijven bij Ce hem. n'est pas un slogan de dire que j'aime Dieu. Het is niet een slogan om te zeggen ik hou van God. Mais tu ne gardes pas la parole de Dieu. En maar daarentegen hou je je niet aan het woord van God. C'est impossible. Het is onmogelijk. Dans Luc 8:21, la Bible dit, In Lucas 8 vers 21 zegt de Bijbel. mais il répondit, En hij antwoordt. ma mère Mijn moeder et mes frères, en mijn broers. ce sont ceux qui écoutent la parole de Dieu et qui la mettent en pratique. Zij zijn die het woord van God horen en die dat doen. Écouter, Luisteren, horen, c'est bien. dat is goed. Mais le mettre en pratique, Maar het ook werkelijk doen. nous venons chaque fois à l'église. We komen vaak naar de kerk. Nous devons mettre la parole de Dieu en pratique. We moeten het woord van God ook in praktijk brengen. Parce qu'on a dit, si tu gardes la parole de Dieu, Omdat het is gezegd, En als je je Dieu houdt aan het t'aimera. woord van God, dan zal God van et, je et houden. quand tu vas manifester de gestes pratiques En als je praktische handelingen gaat verrichten pour manifester ta reconnaissance, om je dankbaarheid te laten zien, le Seigneur va agréer tes gestes que tu vas présenter à Dieu. dan zal de Heer je handelingen ook aangenaam vinden. Écoutez, Horen, gardez behouden et mettez en pratique. en doen. Bien-aimé, l'obéissance à Dieu, c'est une bonne chose pour nous les chrétiens. De gehoorzaamheid naar God toe is iets goeds voor ons als christenen. Bien-aimé, si tu obéis Dieu, Als je gehoorzaam bent tot God si tu mets sa parole en pratique, en als je zijn woord in praktijk brengt, tu connaîtras la volonté de Dieu dans ta vie. dan zul je de wil van God in je leven kennen. Si tu obéis à la parole de Als je Dieu, gehoorzaam bent aan het woord van God, tu connaîtras que Dieu me dit, aimez-vous les uns les autres. dan zul je begrijpen dat God ook zegt, heb je naaste lief. Parce que c'est la parole de Dieu. Want het is het woord van God. Je dois obéir. Ik moet gehoorzaam zijn. Même si la personne ne m'aime pas, Al houdt een persoon niet van mij, je dois l'aimer. ik moet de persoon lief hebben. Je ne dois pas haïr. Ik moet niet haten. Parce que la Bible me dit Want de Bijbel zegt mij de mettre la parole de Dieu en pratique. om het woord van God in praktijk te brengen. Bien-aimé, Geliefde, si tu mets la parole de Dieu en pratique, als je het woord van God in praktijk brengt, tu connaîtras que la Bible me dit dan zul je beseffen dat de Bijbel zegt de méditer sa parole chaque jour. om zijn woord dagelijks te mediteren. Si tu aimes la parole de Dieu, si tu mets la parole de Dieu en pratique, Als je het woord van God in praktijk brengt, tu connaîtras que le mauvais cœur, c'est interdit à Dieu. dan zul je erkennen en beseffen dat een slecht hart hebben verboden is in Gods ogen. La jalousie, c'est interdit à Dieu. Dat jaloezie verboden is in Gods ogen. La rancune, c'est interdit à Dieu. Dat wraak, dat bitterheid, dat ook verboden is in God. Le divorce, l'adultère, l'impudicité, c'est interdit à Dieu. Scheiding, overspel en dat het vreemdgaan, dat het verboden is. Tu connaîtras qu'on me dit de pardonner les uns les autres. Je zult erkennen dat het belangrijk is om een ander te kunnen vergeven. Si tu sais que tu as un engagement avec ton Dieu, Als je weet dat je een toewijding hebt met jouw God. tu as un objectif à atteindre avec Dieu, En dat je een doel hebt die je wilt bereiken met God. et tu veux conserver ton intimité avec Dieu, En je wilt jouw intimiteit behouden met God. tu dois pardonner. Dan moet je vergeven. Même si une personne te fait du mal, Ook al doet een persoon je pijn. tu dois pardonner. Je moet C'est vergeven. ça l'obéissance à la parole de Dieu. En dat is de gehoorzaamheid naar het woord van God toe hebben. Mais même si tu connais la parole de Dieu de Genèse Apocalypse, En ook al ken je het woord van God van Genesis naar Openbaring. même si tu prêches la parole de Dieu, Ook al predik je het woord. même si, comme on dit à Lingala, oh panzalilo banzambe batozo ba wow. Ook al ga je heel hard in het woord van God waardoor mensen wauw zeggen. Mais si les gens ne lisent pas en toi la parole de Dieu, Maar als mensen in jou het woord van God niet kunnen terugzien. le Seigneur
ne va pas t'accepter. dan kan de Heer jou ook niet Tu accepteren. seras rejeté. En dan zul je afgewezen worden. C'est pour cela, bien-aimé, En daarom, geliefde, aimons Dieu de tout notre cœur. heb God lief met heel je hart. L'obéissance à Dieu, bien-aimé, Een gehoorzaamheid hebben naar God toe, geliefde, c'est une façon noble. is een nobele wijze. C'est une façon excellente Het is een wijze die excellent is. d'être reconnaissant à Dieu. Om dankbaar te zijn naar God. Dans Luc, nous avons vu En in Lucas hebben we gezien, het boek van Lucas, l'un d'eux. dat één van de melaatsen, Il a dit non, je ne vais pas suivre la foule. die zei nee, ik wil niet de menigte volgen. Vous savez, bien-aimé, Dieu n'est pas dans la foule, là où il y a beaucoup de personnes. Parce que les autres pensent que là où il y a 1000 personnes dans l'église, God is niet in de menigte waar veel mensen zijn, want mensen denken waar heel veel mensen Dieu est zijn, là. dat God daar meteen ook is. Bien-aimé, le salut est individuel. Geliefde, je redding is individueel. Et je comprends aussi une chose, En ik heb iets begrepen. les 1/10 de tout ce que nous avons, Dat een tiende van alles wat we hebben, ce n'est pas à nous, is niet van, het behoort ons niet toe, c'est à Dieu. maar het behoort God toe. La journée a 24 heures. Een dag heeft 24 uur. Et le 2h40, c'est les 1/10 de 24 heures, c'est 2h40. En de 1 tiende van 24 uur is 2,4 uur. Et le 2h40, ce n'est pas à nous, c'est à Dieu. En de 2,4 uur behoort God Donc tu toe. devais donner ça à Dieu chaque jour. Dus dat zal je dan dagelijks aan God moeten kunnen geven. Partager la parole de Dieu. Door daarin het woord van God te Prier. lezen, door te bidden. Tu peux aussi appeler quelqu'un Je kunt misschien iemand au téléphone, vous parlez bellen aan de de la telefoon, part du Seigneur. waardoor je praten over het woord van God. C'est aussi une façon aussi d'être reconnaissant En à het Dieu. is ook een manier van dankbaar zijn naar God toe. Bien-aimé, laisse-moi nous dire, je suis reconnaissant à notre Dieu. Laat me ons zeggen dat ik dankbaar ben naar God toe. Je suis très reconnaissant à ce Dieu. Ik ben heel dankbaar naar God C'est toe. pour cela que je voulais exhorter quelqu'un dans ce lieu, même si tu as des problèmes, En daarom wil ik iemand vermanen door te zeggen, al heb je een probleem, même si tu as des difficultés, al heb je moeilijkheden, même si tu as la maladie, al heb je een bepaalde ziekte, même s'il y a des moqueries dans ta vie, al zijn er heel veel dingen die misgaan in je leven, des mépris, of al word je aneengelaten, des humiliations, al word je vernederd. mets ton appui à Jésus-Christ. Geef je leven aan Jezus. N'abandonne jamais. Geef niet op. La Bible dit, De Bijbel zegt, rends grâce en toutes choses, dank hem in alles. car c'est votre égard la volonté de Dieu en Jésus-Christ. Want dat is de wil van Jezus Christus. Nous devons être reconnaissants à Dieu. We moeten dankbaar leren zijn tot God. Et quand tu mets ton appui à Jésus, En als je dingen uitput bij Jezus, quand tu mets toute ta confiance à Jésus, als je al je vertrouwen plaatst in Jezus, le Seigneur il va livrer tes ennemis, dan zal de Heer je vijanden aan jou overleveren. il va livrer tes problèmes, Hij zal je problemen il va livrer tes difficultés in handen nemen. Hij zal je moeilijkheden in handen en nemen. spectacle. In een spektakel. Et les gens vont dire, oh le Dieu En mensen zullen zeggen de God de la sœur Joséphine, van de zuster Josephine bijvoorbeeld. oh le Dieu Of de God de Aaron. van papa Aaron. Bien-aimé, mes oreilles ont entendu parler Mijn oren hebben gehoord beaucoup de merveilles de Dieu. over geweldige dingen van God. Je lis sa parole, bien-aimé. Ik lees zijn woord, geliefde. Je lis ce que Dieu a fait à Job. En ik lees ook wat God heeft gedaan tot Job. Je lis dans la parole de Dieu, bien-aimé, Ik lees in het woord van God ce que Dieu a fait à Daniel wat God heeft gedaan voor Daniel. et ses compagnons Shadrach, Meshach, Abednego. En ook in het leven van Shadrach, Mesach en Abednego. Mais maintenant, bien-aimé, Maar nu, laisse-moi vous dire, laat mij jullie zeggen, mes yeux ont vu, mijn eigen ogen hebben ook gezien. mes yeux ont contemplé Mijn eigen ogen hebben kunnen aanschouwen la gloire de Dieu dans ma vie. de glorie van God in mijn leven. C'est pour cela que je suis reconnaissant En à ce daarom Dieu. ben ik dankbaar naar God toe.
Mes yeux ont vu comment Dieu Mijn ogen hebben gezien m'a ramené à la vie. hoe God mij tot leven heeft gebracht. Comment Dieu m'a rendu la vie. Hoe God mij weer mijn leven heeft teruggegeven. Je ne vous parle pas de Jésus, comment prêcher. Ik spreek jullie niet over Jezus, hoe je moet preken. Je ne vous parle pas de Jésus, comment présenter. Ik spreek je niet over Jezus, hoe hij gepresenteerd moet Mais worden. bien-aimé, je vous parle de Jésus que mes yeux ont vu. Maar ik spreek over een Jezus die mijn eigen ogen hebben gezien. Je vous parle de Jésus que mes yeux ont vu, bien-aimé. Ik spreek over een Jezus die mijn eigen ogen gezien Je heeft. vous parle de Jésus que je vécu dans ma Ik vie. spreek over een Jezus die ik heb meegemaakt in mijn leven. Bien-aimé, je l'ai vu comment il m'a ramené à la vie. Ik heb gezien hoe hij mij tot leven heeft gebracht. Je l'ai vu, bien-aimé, comment il m'a rendu la vie. Ik heb gezien hoe hij mij het leven heeft gegeven. J'étais un homme mort. Ik was als een dode. Je ne pouvais plus bouger. En ik kon niet bewegen. Je ne sentais plus. En ik voelde ook Tu niets peux me meer. toucher, Je kon mij mais je aanraken, ne sens plus. maar ik kon niks meer voelen. Je ne pouvais plus marcher. Ik kon niet meer lopen. Je faisais tout sur place. En ik deed alles gewoon ter plekke waar ik stond, of waar ik zat. Bien-aimé, 4 ans, 4 jaar lang je ne pouvais plus uriner. kon ik niet meer plassen. Je ne mangeais plus la nourriture avec du sel. Ik kon niets meer eten wat zout bevat. Sans sel. Dus zoutloos moest ik eten. Bien-aimé, mes 2 reins, Mijn 2 nieren, foutus. die waren weggenomen. Die stierven uit. Moins de 5%. En minder dan 5% werkte nog. Et le médecin a dit, mais comment ça se fait? En de artsen die vroegen zich af, wat nu? Parce que normalement, à 10%, Want normaal gezien bij 10% quelqu'un peut vivre mais sous contrôle. kan iemand leven maar onder controle. Mais moins de 5%, Maar minder dan 5% on n'a pas compris. heeft niemand begrepen. Mais je n'avais plus la vie. Ik had het leven niet meer. Toute la semaine à l'hôpital. Heel de week was ik in het ziekenhuis. Tous les temps hospitalisé. En ik was in het ziekenhuis. Opération sur opération. Van operatie op operatie. Plus de 6 opérations. Meer dan 6 operaties heb ik begaan. Et les dernières, En la dernière opération, de laatste operatie on m'a transplanté parce qu'on a trouvé quelqu'un qui est compatible à moi. heb ik een transplantatie gekregen voor C'est un iemand die étranger gelijkwaardige nieren heeft. un étranger qui est venu en Australie. Het was een onbekende die uit Australië kwam. Et il a dit, je suis venu en Hollande Die zei, ik ben in Nederland gekomen pour visiter la Hollande, om Nederland te bezoeken. mais pour donner aussi mon rein, Maar ook om mijn nieren te doneren. pour que vous puissiez donner à quelqu'un. Mais la personne que vous allez donner les reins, Maar de persoon die mijn nieren krijgt, je n'ai pas besoin qu'il puisse me connaître. ik wil ook niet dat de persoon mij Et kent. lui aussi, je ne veux pas, quand il me demande, lui, je ne veux pas. On était dans une En même ik wil ook programme, niet dat de persoon mais vraagt naar mij. je ne le connaissais pas. We waren in dezelfde stroom, maar ik kende de persoon niet. Mais Dieu a fait grâce. Maar God heeft genade verleend. L'opération est très bien passée. En de operatie is goed verlopen. Mais le diable est rusé. Maar de duivel die is listig. Il me cherchait toujours. En hij bleef mij maar zoeken. Mais moi, je me suis dit, quand, avant l'opération, un mois avant, je priais. Maar een maand voordat ik bad, voor de operatie, Je dis à mon Dieu, zei ik tot mijn God, Seigneur, l'Esprit de Dieu, de geest van God, réveille mon esprit. openbaar of wek mijn geest op. L'Esprit de Dieu, Geest van God, ne laisse pas mon esprit dormir. laat mijn geest niet slapen, Réveille cela. maar wek het Qu'il op. puisse vérifier toutes choses qui peuvent venir. Dat ik alles kan, Du mal, alles pour me toezicht faire du kan mal. houden wat mij kwaad kan Et doen. qu'il puisse le faire reculer loin de moi. En opdat dat ver van mij mag zijn. Et le Seigneur m'a écouté. En de Heer heeft mij verhoord. Bien-aimé, c'était un jour après l'opération, 8e jour de l'opération. 8 dagen na de operatie Il y avait un infiltré satanique. was er een indringer, een satanische indringer. Une infirmière En er was een verpleegster
À ce temps-là, j'avais 14 médicaments. En in die tijd moest ik 14 soorten medicijnen slikken. Mais je connaissais tous les médicaments. En ik kende ze allemaal Chaque uit fois, mijn je hoofd, vérifie. omdat ik ze elke keer ging controleren en nakijken. Et il a déposé les médicaments. En die plaatsen dus uiteindelijk de medicijnen Comme je neer. demandais à Dieu que l'Esprit de Dieu réveille mon esprit, mon esprit ne dort pas. Toute chose qui va passer spirituellement, qui n'est pas bien, mon esprit soit réveillé. En omdat ik in mijn gebed al zei dat mijn geest waakzaam moet zijn, opdat ik niet kan slapen in de geest en dat mijn geest alles kan zien. Et quand il a déposé les médicaments, En toen de verpleegkundige de medicijnen l'Esprit de Dieu me plaatste, dit, heeft de ne geest prends pas ces médicaments, contrôle tous ces médicaments. mij geopenbaard om niet meteen de medicijnen in te nemen, maar eerst alles na te kijken. Et je voulais, et quand il voulait me donner, moi j'ai dit non, arrête un peu. En toen ze het me wouden geven, zei ik wacht even. Il dit mais pourquoi? Parce que c'est mon travail. Zei Moi, de je vader dis, en de non, verpleegkundige je zei veux waarom, d'abord want het is mijn vérifier. werk. Ik zei nee, ik wil eerst Je nakijken. vérifiais les médicaments. En ik keek na. 10 médicaments étaient normaux. En 10 medicijnen Il y waren avait goed. 4 médicaments que je ne connaissais Maar er pas. waren 4 die ik nog nooit heb geslikt. Et je lui dis, je ne prends pas. En ik zei ik ga het niet nemen. Il me dit, c'est toi qui dois me montrer le En de travail. persoon zei Je gaat u lui ai mij laten dit, zien hoe ik mijn werk moet doen. En ik zei avec respect, met alle je ne respect prends pas ces ga ik médicaments. die medicijnen niet slikken. Je vais d'abord avoir le docteur. Pourquoi il m'a changé les médicaments? Ik wil allereerst de Et moi, je dokter ne connais zien pas. waarom hij mijn medicijnen heeft gewijzigd en ik daar niet van weet. Bien aimé, c'est pour cela que je vous dis, même s'il y a un problème, En daarom zei ik net, al is er een probleem, maladie, een ziekte, les mépris, als er een afwijzing, les humiliations, een vernedering. mets ton appui à Jésus-Christ. Plaats jouw hoop in Jezus Christus. Les crucifiés, Jésus-Christ, le ressuscité du troisième jour, Degene die is gekruisigd en die Les is ressuscités opgestaan. De d'entre les derde morts. dag, hij die is opgestaan tussen de doden. il est vivant. Hij is levend. Et il a vaincu la mort. En hij heeft de dood overwonnen. Il a vaincu la mort à la croix, à Hij la heeft de tombe. dood overwonnen aan het kruis in de tombe. En Jésus-Christ, nous sommes plus que vainqueurs. In Jezus Christus zijn we meer dan overwinnaars. Il est allé appeler son responsable, c'est un homme. Il me dit, mais qu'est-ce qui se passe? Je lui ai expliqué. De verpleegkundige ging de verantwoordelijke halen en die Après, zei il me dit, ah, uiteindelijk, wat bon, is je er? ne connais pas ton rapport, mais celui qui connaît ton rapport, alors je prends tous les médicaments, je vais aller vérifier. En de persoon zei, ik ken uw rapport niet uit mijn hoofd, dus ik ga de medicijnen innemen en dan ga ik het weer nakijken. Et il est allé vérifier. En die ging het uiteindelijk nakijken. Et ils sont venus avec les docteurs. En uiteindelijk zijn ze met de dokter Le docteur teruggekomen. m'a félicité. En de dokter heeft alles opgenomen. Il dit, c'est très bien. Heeft mij alles laten opnemen en hij zei, het is uitstekend. Il faut être vigilant pour connaître tous les médicaments qu'on te Je donne. moet namelijk heel oplettend zijn in het Ja, dat is- begrijpen wat u allemaal inneemt. U heeft gelijk, zei de dokter. Ces 4 médicaments, En die 4 medicijnen die niet klopten, ce sont des médicaments de 2010. waren medicijnen van 2010. Et lui, il a fait une erreur en tapant l'ordinateur. En er is een fout gemaakt in het systeem, Il est allé trouver ton rapport de 2010. waardoor zij dus een rapport van 2010 hebben Mais pourtant, gevonden. tu n'as plus la tension. La tension est tellement bien. Tu as seulement un comprimé. Mais lui, il a pris 4 comprimés pour l'hypertension. Mijn bloeddruk is namelijk nu veel beter, maar in die Nee. tijd nam ik er 4 in. C'est très bien ce que tu as fait que tu n'as pas pris parce que ça allait être grave. En de dokter zei, het is ook heel goed dat u die 4 uiteindelijk niet hebt ingenomen, want anders zou het heel Je demandais au docteur, mais comment ça se fait que nous sommes, par exemple, nous sommes en 2018, mais comment lui, il va retourner jusqu'à 2010? En ik zei, Comment ça se fait? we zijn in 2018, dus hoe kan iemand teruggaan naar het jaar 2010? Le docteur aussi dit, moi aussi je ne comprends pas. En de dokter zei, ik begrijp het zelf Quand ook tu es niet. devant l'ordinateur, Want als je voor het systeem avant que tu bent, puisses arriver 8 ans en arrière, voordat je van 2018 naar 2010 gaat, dat is veel c'est te très long, mais je ne Het is comprends zelfs pas. te lang. Ik begrijp dus ook niet hoe dit is Mais moi j'ai gebeurd. compris, Maar ik heb begrepen c'était le diable. dat het de duivel zelf was. Le diable voulait me chercher, De duivel die wou mij zoeken. mais comme je mettais mon appui à Jésus, Maar omdat ik mijn hoop plaatste in Jezus, je n'étais pas distrait. was ik ook niet afgeleid. J'étais concentré à l'obéissance à la parole En de Dieu. geconcentreerd in de gehoorzaamheid van het woord van God. Et le Seigneur m'a sauvé. En de Heer heeft mij gered. Bien-aimé, notre Dieu est bon. Geliefd, onze God is goed. Notre Dieu est merveilleux. Onze God is geweldig. Bien-aimé, mes yeux ont vu
comment Dieu m'a ramené à la vie. Mijn ogen hebben gezien hoe Parce que God mij tot het leven heeft gebracht. si je prenais ces 4 médicaments, Want als ik die 4 medicijnen zou innemen, c'était beaucoup de milligrammes pour baisser les tensions. dan zou het te veel milligram zijn om mijn druk, mijn bloeddruk te verminderen. Les tensions étaient normales. J'allais prendre ces médicaments et j'allais dormir pour du bon. En ik had een goede bloeddruk, maar door die medicijn te slikken zou ik mezelf Et il y a beaucoup dood kunnen laten slapen. d'accidents qui se passent comme ça. En er zijn heel veel Si tu es distrait, tu incidenten pars. die mensen overkomen. Dat als je afgeleid bent, dat je gewoon Comme sterft. j'ai une maman, notre maman, nous avons fait connaissance à l'hôpital aussi, elle est chrétienne. En ik heb een moeder leren kennen die Elle ook vient christen is in het aussi à la ziekenhuis. maison, nous parlons, elle dit, En ze kwam ook Aaron, naar het ziekenhuis om te praten. Dieu Ze t'aime. zei, God houdt van je. Parce que cette année, il y avait 7 qui ont parti. Want dit jaar zijn er Et il y 7 a mensen d'autres, à overleden. cause de ces maladies, il y a d'autres qui l'opération très bien passée. En er zijn anderen waar de operatie famille goed is était content. gegaan en waar de familie blij was. Et après, quand ils sont allés voir le lendemain, il est mort. En de dag daarop zijn ze overleden. Dieu t'aime. God houdt van u, zei hij. Bien-aimés, mes yeux ont vu Geliefde, mijn ogen hebben gezien comment Dieu m'a ramené à hoe la vie. God mij tot het leven heeft gebracht. Notre Dieu est bon. Onze God is goed. C'est pour cela que j'aime ce Dieu. En daarom hou ik van hem. C'est pour cela que je voulais dire à quelqu'un cet après-midi, En daarom wou ik tot een persoon zeggen deze middag. même si tu passes des moments difficiles, Ook al ga je door een moeilijke tijd of moment. des moments de maladie, Een moment van ziekte. des moments peut-être la famille Een moment ou la finance, waar we familieproblemen hebben of financiële mais problemen. seulement ta confiance à Jésus. Leg je vertrouwen in Jezus. Et soyez toujours concentrés à l'obéissance à la parole En de Dieu. wees altijd geconcentreerd C'est très op de important. gehoorzaamheid in Parce het que woord si van tu es God. obéissant à la parole de Dieu, Het is belangrijk, want als je et gehoorzaam quand bent tu tot vas zijn donner woord, ton requête à Dieu, en wanneer jij je zorgen il geeft va aan God, agréer cela. dan zal hij dat aangenaam Il va vinden. accepter Hij et zal il het va te accepteren en hij zal je beantwoorden. Bien-aimé, la gloire soit rendue à Dieu. Liefde, de glorie aan God. Vous savez, je vis encore, mes yeux ont vu encore comment le ventre de ma femme commençait à gonfler. Mijn ogen hebben weer gezien hoe mijn vrouw een opgezwollen buik kon krijgen door haar zwangerschap. Dieu est merveilleux. God is geweldig. Dieu est merveilleux. God is geweldig. Notre fille, l'aînée, Jemima, elle avait, je pense, 2 ou 1 année, je ne sais pas. Onze oudste dochter was in een bepaalde tijd, op een bepaalde tijd 2 jaar. Ma femme partait dans la rue. En een vrouw liep op straat. 2 ans, je pense, elle s'est posé des questions, elle dit, mais Seigneur, qu'est-ce qui se passe? En ze stelde zichzelf de vraag, Heer, wat overkomt mij? Et le Seigneur lui a dit, comme elle a cette grâce, le Seigneur lui a dit, En de calme-toi, Heer dans zei 7 ans. tot haar, wees kalm, want in Dans 7 jaar, 7 ans, vous aurez un in enfant. 7 Moi-même, je jaar sais zul je een pourquoi. Vous ne kind savez pas. krijgen. We Donc, wisten vous het savez, niet. Dieu est bon. God is goed. Dieu connaissait qu'il y a des moments difficiles qui vont venir. Hij wist dat er moeilijke momenten waren die zouden Et il a aankomen. tardé cela. En hij heeft het Et zo nous, laat étant que gebeuren. humains, En wij als mensen, on s'inquiétait. wij maakten ons Mais zorgen. on a compris cela Maar we hebben maintenant. het vandaag begrepen. Oh, notre Dieu est Dat merveilleux. onze God geweldig is. Bien-aimé, Geliefde, mes yeux ont vu aussi comment ma femme et ma fille Jemima étaient reconnaissants à Dieu. mijn ogen hebben ook gezien hoe mijn vrouw en kind En dankbaar manifestant waren aan leurs God. gestes et pratiques sacrés en glorifiant Dieu Door hun praktische handelingen te laten zien waardoor ze God gingen verheerlijken. pour l'arrivée de notre bénédiction du ciel. Vanwege de aankomst van onze Parce que zegening vanuit de ma fille hemel. Maria, merci Yahweh, je l'appelle la bénédiction du ciel, de Dieu lui-même. Want onze dochter Maria, wat betekent merci Yahweh, dus dank u Yahweh, is een zegening die komt uit de hemel. La gloire soit rendue à Dieu. Glorie aan God. Bien-aimés, soyons fidèles à notre Dieu. Geliefde, wees trouw aan je God. Mettons notre confiance à Dieu. Vertrouw op God. Et recommandons notre sort à l'Éternel. En plaats al je toerust in God. Et lui, il agira. En hij zal werken. Bien-aimés, aimons Jésus de tout notre cœur, Hou van Jezus met heel je hart. de toute notre âme, Met heel je ziel. de toute notre force. Met heel je kracht. Appuyons-nous sur Jésus. En laten we putten uit Jezus. N'appuyons pas sur Kingandi, Laten we niet putten uit iemand mais om. appuyons-nous sur Jésus. Maar laten we alles putten uit Jezus. Confions-nous
à lui. Laten we vertrouwen hebben in hem. Bien-aimés, croyons en Dieu, détourne-nous du mal. Laten we geloven in hem en ons Le mal, wegkeren van bien-aimés, het le kwade. mal nous éloigne de Dieu. Want het kwade houdt ons ver van God. Et comme je dis, l'obéissance à la parole de Dieu nous interdit du mal, le mal. En ik zei ook net, ongehoorzaamheid naar God toe verbiedt ons om kwaad te doen. Nous interdit Het verbiedt avoir un mauvais ons cœur. om een slecht hart te hebben. Nous interdit la Het jalousie. verbiedt ons om jaloers te zijn. Parce que le mal nous éloigne de Dieu. Want het kwade brengt ons ver, houdt ons ver van God vandaan. Quelque part, je vis Ergens zag ik dans l'église in de kerk une personne qui haït un enfant. een persoon die een kind haat. Un enfant d'autrui. Een kind van een Tu ander. haïs un enfant. Un Je enfant haat est innocent. een kind die L'enfant n'est pas dit onschuldig que, is. comme notre fille vient, dit que non, Seigneur, moi je vais aller vivre dans la maison de papa Aaron et de maman Nana. Het kind heeft niet gezegd, oh ik wil gaan leven in het huis van een bepaalde L'enfant, persoon. c'est une bénédiction de Het l'éternel. kind is een zegen wat komt van Il y a une maman, deux mamans, une modératrice, een une voorbidder, prédicatrice een prediker qui haït un enfant. die een kind haatte. Qui prend un enfant, elle avait l'âge de Maria et dit, moi non, moi qui tombe tout du coach. Dus mijn dochter zien en mijn dochter beginnen te beledigen Mais une vanwege haar hoofd. prédicatrice. Maar het is iemand die predikt. Une maman, l'autre maman, maman présidente des mamans dans l'église. En een andere vrouw is dus eigenlijk de president van de vrouwen in de kerk. La Bible nous interdit d'avoir le mauvais cœur. En de Bijbel die verbiedt ons om een slecht hart te hebben. Haït Een l'enfant kind d'autrui. L'enfant van est een ander innocent. haten, een kind die onschuldig is. L'enfant n'a pas demandé que Een je kind puisse heeft naître niet dans telle gevraagd famille. om geboren te worden in een bepaalde familie. Het is onschuldig. Mais pourquoi haïr un enfant? Maar Haïr un waarom enfant zou je een kind dans haten l'église? in de kerk? Bien aimé, le mal nous éloigne de Dieu. Het kwade brengt ons ver van God. Bien aimé, je vous confirme En ik que bevestig u Jésus-Christ est le seul dat Jezus Christus de enige is au monde op de wereld qui peut changer la vie d'une personne. die het leven van een persoon kan veranderen. Même si le monde te dit des choses, te met point dans ta vie, toi tu ne seras pas ça, toi tu ne te marieras pas, tu ne te marierais pas, toi tu n'auras pas des enfants. Als in de wereld je dingen zet het een punt achter je leven, zegt het dat je niet zal trouwen Dis à of cette kinderen zal personne, moi je krijgen. connais une personne Zeg dan tegen qui donne les tegen enfants. die mensen, ik ken Je iemand connais die une kinderen personne qui geeft. donne les maris. Ik ken iemand die C'est een man kan Jésus geven. Christ. Dat is Jezus Le Christus. crucifié, le ressuscité De du troisième jour. gekruisigde en degene die op de derde dag is opgestaan uit de Il est dood. au-dessus de toutes En choses. hij is boven alles. Il domine toutes choses. En hij domineert over alles. En lui, nous avons la victoire En in hem hebben wij de par sa overwinning résurrection. door zijn opstanding. Soyons reconnaissants à notre Wees Dieu. dankbaar naar onze God. Bien-aimés, même si Geliefden, ook al le mal arrive, overkomt ons het kwade, ne te décourage pas. wees dan niet ontmoedigd. Parce que pour que Dieu agrée. Want opdat God Parce que vous aangenaam. savez, quand tu as le mal dans ton tu as des problèmes dans ta famille ou le mal arrive dans ton corps. Want wanneer je problemen hebt in je leven of het kwade jouw Et si tu as des lichaam soucis, treft en je hebt zorgen, le Seigneur te tourne le dos. Hein? dan kan de Heer zelfs Parce que tu élèves seulement les soucis, wanneer je dus commences à je zorgen pleurer. verhoogt in je leven, wat je brengt tot het Donc huilen, tu élèves le diable. dan verhoog je eigenlijk de duivel. Mais même quand tu as des problèmes, Maar zelfs als je problemen hebt, élève Jésus. verhoog Jezus. Ayez la reconnaissance à ce Jésus. En heb dan ook een dankbaarheid naar Dites, Jezus Seigneur, toe. En zeg, malgré Jezus, ce problème, ongeacht het probleem, je sais que tu es vivant. ik weet dat u levend bent. Je sais que tu m'écoutes. Ik weet dat u mij hoort. Je te donne tout mon cœur. Ik geef u heel mijn hart. Et le Seigneur agira. En de Heer die zal werken. Soyez prêts de donner toute ta vie à Jésus. Wees bereid om heel je leven te geven aan Jezus. Soyez prêts à s'abandonner totalement à lui. Wees bereid om je volledig aan hem over te geven. Laisse diriger totalement ta vie à Jésus. Laat je leven volledig bestuurd worden door Jezus. Soyez prêts, bien-aimés, à lui obéir, Wees bereid om hem ook te gehoorzamen. à lui suivre avec persévérance. En om hem te volgen met doorzettingsvermogen.
Ayez de la joie, bien-aimés, En heb vreugde de l'Éternel, car la joie in de de Heer. l'Éternel est notre Want force. de vreugde in de Heer is onze kracht. La joie de l'Éternel est De notre vreugde force. van de Heer is onze kracht. Parce que quand toi tu dis que moi j'aime Dieu, Want wanneer je zegt ik hou van God. et quand il y a des problèmes, tu commences à pleurer, tu commences à avoir des En soucis. wanneer je problemen hebt en je begint te huilen en zorgen te Et hebben. le Seigneur, il va te donner, il ne va pas te donner la réponse que tu cherches. Dan zal de Heer je niet het antwoord kunnen geven waar je naar Tu zoekt. dois avoir la joie, Maar je moet vreugde hebben. car la joie de l'Éternel est notre force. Want de vreugde van de Heer is onze kracht. Même si tu n'as rien Ook al heb je helemaal niets dans ta maison, in je huis. et de la reconnaissance à Dieu. Heb een dankbaarheid naar God toe. Demain, il va te faire du bien. Want in de toekomst zal Hij jou goed doen. Le fait seulement, bien aimé, d'avoir la santé, Het feit van het hebben van een gezondheid rend gloire à Dieu. is een reden om God te danken. Le fait seulement d'avoir le cœur qui bat, Het feit dat je een hart hebt die klopt, les reins qui fonctionnent. nieren die functioneren. Bien aimé, venez à l'hôpital. Geliefdes, ik vraag je een keer naar het ziekenhuis te gaan. Vous allez voir Om te zien combien de gens souffrent. hoeveel mensen het moeilijk hebben. Là où j'étais, il y avait un jeune homme de 25 ans. Daar waar ik was er een jongeman van 25 jaar. Et comme tout est privé, parce que tu n'as plus la vie. En alles wordt van je afgenomen, want je hebt het leven niet meer. Il avait beaucoup de soucis. Hij had heel veel zorgen. 25 ans. 25 jaar jong. Il est parti. En hij is weg. Hij is weg. Le fait que, bien aimé, ton cœur bat. Het feit alleen al dat je hart Le fait klopt. que tu peux aller aux toilettes faire Het feit dat je naar het toilet kan gaan en kan plassen. ayez de la reconnaissance. is een reden om God te danken. Amen. Bien aimé, Geliefde, aimez Dieu. heb God lief. Laissons l'hypocrisie. En laten we stoppen met hypocriet zijn. Aimons Dieu de tout notre cœur. Hou van God met heel je hart. Aimons Dieu sincèrement. Hou van God met, gewoon met eerlijkheid. Ne venez pas à l'église seulement pour venir chauffer le banc. Kom niet naar de kerk om je stoel te verwarmen. Mais écoute la parole de Dieu, mets-les en Maar pratique. luister naar het woord, breng het in praktijk. N'attendez pas que quand tu auras un problème, là tu t'approches de Dieu. En verwacht niet dat wanneer je een probleem hebt, dat je God gaat zoeken. Aimons Dieu de tout notre Maar cœur. hou van God met heel je hart. Chacun de nous connaît. En ieder van ons weet, Tu es là. je bent er. La Bible nous dit l'obéissance de la parole de Dieu. Il nous dit ne haïs pas. De Bijbel zegt ons dat we niet moeten haten. Mais peut-être tu es là, avec ton frère ou ta sœur, je ne sais pas. Peut-être tu ne parles pas avec lui. Maar misschien ben je hier, maar praat je niet graag Mais met je broer of zus. pourquoi tu viens à Maar l'église? waarom kom je dan naar de kerk? Aimons Dieu de tout notre Heb cœur. God lief met heel je hart. Parce que notre Dieu nous attend. Want onze God die verwacht dat van ons. Le Créateur est reconnaissant à sa créature. De schepper is dankbaar naar zijn Et schepping. combien moi, le créatif, combien je dois donner toute ma vie à lui et je dois être reconnaissant chaque jour. En ik als schepping, en hoeveel moet ik dan niet dankbaar zijn door mijn leven te geven elke dag? Il me donne le souffle de vie chaque matin. Hij geeft mij elke ochtend een zuurstof. Ce n'est pas une habitude, Het is niet een gewoonte, mais c'est une grâce maar qu'il het is een m'accorde. genade die hij mij schenkt. Même si la personne ne veut pas, Al wil een persoon ne veut pas te parler, ja, tot je spreken, mais fais au moins un pas. maar doe op zijn minst een Et stap. le Seigneur va voir que non, Maak een tu es stap, acquitté parce que waardoor tu as God fait un ziet pas. dat je je best doet, omdat je die stap hebt kunnen maken. Oui, quelque part, c'est arrivé aussi. Ergens overkomt het ook. Il dit non, j'appelle la personne, Waarbij je zegt dat je vais de persoon mettre, en tout cas, nous puissions être, devenir comme avant. en wilt zijn als voorheen. Mais peut-être tu téléphones, la personne ne veut pas. Ça, Maar ce n'est misschien plus ton bel je een problème. persoon en dan wil de persoon dat niet. Dat Mais is bien aimé, nous niet jouw venons à l'église, probleem, nous maar devons we montrer komen naar l'exemple de que nous kerk en sommes moeten een vraiment les voorbeeld laten vrais zien enfants de Dieu. in het zijn van ware kinderen van God. Arrêtons les choses que nous faisons
derrière les dos des autres. Laten we stoppen met dingen die we doen achter Arrêtons cela. mensen hun rug om. Laten Et we ça daarmee diminue la stoppen, force want het des vermindert chrétiens. de kracht van een christen. Nous devons obéir la parole de Dieu. We moeten gehoorzaamheid Soyons zijn aan het obéissants à woord la van parole God. de Wees Dieu. gehoorzaam aan zijn woord. Bien-aimé, Dieu est bon. Geliefde, God is goed. Dieu est merveilleux. God is geweldig. Il t'attend de changer ton cœur. En hij wacht op je, dat je je hart verandert. Il t'attend d'obéir sa parole. Hij verwacht dat je zijn woord gehoorzaamt. Ce n'est pas que, comme tu es là, peut-être tu prêches, peut-être tu viens chaque fois à l'église, mais on ne lit pas en toi la parole de Dieu. Het is niet omdat je Tu hier peux bent, parler dat en je- langue comme tu veux. La Bible dit, même si tu parles toutes les langues du monde, Het is niet omdat je hier bent en preekt dat mensen Mais niet si het tu woord n'as pas van God l'amour, kunnen zien in jou. Je kan in c'est tongen nul. spreken. C'est Als je zéro. geen liefde hebt, dan stelt het niks voor. aimons Dieu dans la vérité. Laten we van God houden in de waarheid. Soyons honnêtes d'abord avec En toi-même wees allereerst eerlijk tegenover jezelf. et avec Dieu. En daarna tegenover God. Arrêtons. Laten we ophouden. Parce que Dieu nous attend dans des bonnes choses. Want God die wacht op ons in goede dingen. Parce que tu peux prêcher la parole de Dieu comme je dis que En je kan het woord van God vurig mais preken. quand on va lire en toi la parole de Dieu, on ne voit pas la parole de Dieu en Maar toi. als we in jou het woord van God willen zien en we kunnen dat niet On voit que des we zien problèmes et des alleen maar problèmes. problemen en problemen die Non. Tes voisins ou tes prochains je naasten doivent lire en toi, moeten in jou kunnen doivent lezen. voir en toi Moeten jou kunnen la zien parole de Dieu. het woord van God. C'est pour cela que je dis chaque fois que l'église commence à la maison. En daarom zeg ik altijd dat de kerk... Parce que ici nous tous nous sommes saints, Want hier zijn we alle als heiligen. trop sérieux. Zijn we te serieus. Tu contrôles même ton langage. Je let zelfs op je taalgebruik. Tu te contrôles. Je let daarop. L'église commence à la maison. Maar de kerk begint thuis. À la maison, tes enfants lisent en toi la parole de Dieu. Thuis zien jouw kinderen het woord van God. Ton mari lit en toi la parole de Dieu. Je man die kan het Ta op jou femme. terugzien op je vrouw. Tes voisins. Je buren. Et quand vous allez venir à l'église, En dan wanneer je komt naar de kerk, explose. dan explodeer je. Arrêtons l'hypocrisie. Maar Je ne sais pas stop met pourquoi. hypocrisie. Ik weet niet waarom. Ça me vient souvent de dire ça, je ne sais pas. Ik er steeds op Arrêtons terugkom, maar stop l'hypocrisie. met hypocrisie. Soyons honnêtes à toi-même et à Wees Dieu. oprecht tot jezelf en tot God. Et là, nous allons voir En daar zullen we zien Dieu va se dat manifester God zich zal manifesteren dans notre vie. in onze leven. Nous allons prier. Maman va venir. We gaan bidden, mama kan naar voren komen. Nous allons prier cet après-midi, We gaan bien-aimés. bidden deze middag Que Dieu libère le cœur de son peuple. dat God de harten van zijn volk vrijzet. Dieu libère de familles. Dat God families vrijzet. Qu'ils puissent être reconnaissants conformément à la parole de Dat Dieu. zij dankbaar kunnen zijn overeenkomend. Nous allons prier que Dieu nous amène dans une autre dimension. En we gaan bidden dat Jezus ons brengt naar een andere dimensie. Qu'il nous amène dans une autre grandeur. Dat hij ons brengt naar een andere grootheid. Dans sa gloire. In zijn glorie. Dans sa puissance. L'église, nous allons nous lever. Dans sa We gaan sainteté. opstaan in zijn heiligheid. Dans sa profondeur. In zijn diepte. Dans son intimité. In zijn intimiteit. Qu'il nous amène vraiment dans une autre dimension. En dat hij ons brengt naar een andere Nous puissions dimensie. être sincères à nous-mêmes En dat we oprecht zijn. et sincères naar envers onszelf. Dieu Oprecht et envers nos prochains. en naar onze Et naasten. nous puissions avoir l'obéissance à la parole de Dat we de Dieu. gehoorzaamheid hebben in Gods woord. Que Dieu vous bénisse. Laat de Heer Alléluia. zegenen. Bien-aimés, nous allons prier. Nous allons prier par rapport à la lumière de cette We gaan parole. bidden aan het licht van dit woord. Laisse-moi te dire qu'il y a une bénédiction qui est cachée. Dus het woord is vooraf. Ik ben je moeder van de Heer. Esaïe qui s'est inglié comme il plie rien.
parents, reste bénis. Zaka na position. Que Dieu te bénisse.